beetje. Dan gaat je op het plekje staan, wie we dat geoefend hebben en wie we dat nu ook weer gaan oefenen. Kom er maar eens bij, jongens. Kom er maar eens bij. Honky. Ja. Applaus, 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 applaus. En dan Stop door. Beetje lekker naar midden. Ga maar naar Christel toe. ja, zo goed. Even een aanwijzing op de eventueel. Alsjeblieft, komen. Nou, en na een half jaar afwijzingen hebben ze gezegd, dat komt in godsnaam. Dat komt in godsnaam. Dat we zijn blij dat we hier zijn. Zeg je op wie dat we hier zijn? Lekker gek als de meeste zullen buurt. Gek, gek, doen is lekker gek. Gek doen, dat is geen gebrek. Als de joeks is het gelek van de ene naar de ander. Maf, maf, doe dus lekker maf. Maf doen, wordt niet afgestraft. Normaal is nu afgeschaft. Wie niet aantrekt is net door gek. Het is een maf van te weren. Onze tijd van plezier en ons bende die boemeligheid. Het is feest in de kreet, dus we schaam ook maar niet. Lodde kuren en magensle wijd. Zing, dans en drink, klink, denk dit aan later. Want later denk ook niet aan ons. Kom en klink mij op, het gekke later. Het lallerbal is al begost. Zing, dans en drink, klink, wink, met z'n allen, dat swingt de muziek van ons stad. Kom en zing, en zonder het knallen, bij ons in het bonte geluk. La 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Vinden we ons een rijk en we nemen gelijk seks gemeen. We gaan helemaal los in het land van de maatschapperij. Oh, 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 oh. Nou, ik wens gewoon ontzettend veel succes met deze presentatie. Dat u ervan gaat genieten. Een beetje spanning zit er bij ons allemaal in, want de kinderen doen mee. Dus maar het wordt top. Heel veel succes. Dat is eigenlijk. Maar dan kunnen we niet z'n drieën horen, ja? Nou, dan houden we vast. Deze is er ook vandaag voor de woorden tussen de iedereen. Veel plezier. Mee, mee! Wie boven ons vernemen te generen, wie die ging
geen ding in het mij Ik heb vanmorgen 2 liedjes op de radio gehoord bij het Stadsomroep. En vond ik wel hartstikke leuk. Maar ik vind ze sowieso altijd heel leuk. Heel enthousiast en carnavalsmuziek altijd leuk meezingen. Je gaat ook de nieuwe cd kopen? Nou, wij hebben 2 kaarten, dus ik heb er 1. En zo dansen we door het hele land. Er is niet meer een leuk, wie deed het hier aan de laag. Wie gaat het tot nu toe? Het gaat fantastisch. Het is een keigezellige middag. Jong en oud heeft plezier. We hebben geweldige artiesten te doen. En de ambiance is super. Mensen doen lekker mee. Hier, Beppie is bezig op dit moment. En enorm mogen we de laatste liedjes zingen nog van de cd. En dan proberen we het mooie af te sluiten. En hopen dat de mensen met een leuke cd in de hoes gaan. Nu, het is met een grote eer, de officiële eerste cd van Haal Ook Vast. Wat vinden ze van hun eigen liedjes? De eigen cd. Nou, luister, we hebben natuurlijk heel hard aan gewerkt. En het begint zo'n begin met ideeën. En die reiken Quinn ook wel aan. Maar natuurlijk alle lof voor Quinn. Want hij heeft natuurlijk het meeste in. Maar wij stonden erachter. Wij zijn er heel erg blij mee, ja. Ik heb een geweldige middag gehad. Ik kom hier uit Blierik en we komen altijd, we zien de vorige keer ook nog de cd-presentatie van W3 geweest. En ook deze middag, die is weer grandioos. Echt, ja, we hebben een geweldige, gezellige middag. Er komen ook mensen tegen die uit andere streken van Limburg komen, die komen allemaal hier om gewoon deze gezellige middag mee te maken. Dus ja, dat is gewoon heel erg leuk. Als ze strakjes op het kinderen kijkt, die vleugels voor de bij, ons gedachten zien jij. Door wie